Maar nee, dit is een watermolen, genaamd de Kilstormse molen. Dit zijn de waterraden van de molen. Deze waterraden drijven de oliemolen aan. Eindpalen van 2 meter over de hersenboog. Nou, zo hard samengeperst dat er een koek overblijft en dan gaat het op het meel staan. Hier ligt al die palen op. En zo slaan we die naar beneden. En hier heb jij laten we die gedaan. stenen draaien. Dus zo werkt deze molen. De wieken drijven de korenmolen aan. Hier zie je hoe de waterraderen verbonden zijn met het binnenwerk van de korenmolen. Dat is best bijzonder.